Met oermacht had Mohammed Jetefti van RTV NOF de landelijke verkiezing voor de omroepvrijwilliger van het Ierwoen. Hij werd verrast met het nieuws doet hij opnames maken bij vakwerk in Burgum. Bent u Mohammed? Ja. Nou, volgens mij is het goed om even de cameraspullen weg te leggen. U bent hier helemaal opnieuw aan het vastleggen vandaag. U bent vandaag eventjes hier, dus ik mag u feliciteren met omroepvrijwilliger van het jaar geworden. En tegen dank, hartelijk dank aan alle vrienden. Deze is fantastisch, fantastisch. Voor mij aan het eerste helemaal niet als je de eerste of de tweede of de derde. Nou zie ik het, dat denk ik, hé, Mo. Overal waar kom je? Mo, wat heeft Mo? Zonder jullie bleef ik altijd zeggen van RTV NOF. Friesland Boppen. Van Mohammed betjut de prijs een soort, maar ook zijn vrouw en zijn dochter binnen Tiegegrutsk. Nou, dat is natuurlijk geweldig. Hadden we echt helemaal niet verwacht. Helemaal niet. Hij stond dus eerst op plek 5. Nou, toen zei ik nog van, je moet nog een heel eind, hè. Dus, en toen hoorden we van op 3. Nee, ik denk, toen werd het wel even spannend. Voor het gezin Jetefti had Mo ook regelmatig filmtips. Gewoon continu filmpjes in de groepsapp. En dan staat hij er standaard onder telefoon horizontaal, want dat is beter voor het beeld. Ja, dus we krijgen continu allemaal filmpjes doorgestuurd. Volgens mij maakt Mohammed het heel makkelijk voor mij om het zo'n leuk feest van te maken. Want ja, ik hoef het alleen maar te geven, maar de reactie van deze lieve meneer was fantastisch. Bedankt allemaal.